Je mag je proef starten. Mag starten? Jij mag starten. En genieten. Hallo Elsje, ik ga je door de proef helpen met tips en dingen die ik zie in de proef. Ik zie in ieder geval, een hele leuke combinatie met een heel knap paard. En een fijne Amazon erop zitten. Je wending bij A is keurig, ietsje slingerend. En in het haalt houden stapt de paard zijwaarts weg. Dat is heel jammer, want dat kost je punten. Hoe stiller en rechter, hoe hoger je score zal zijn. Voorwaarts rijden heb je wat spanning. Ik geef voor het halt houden een 5 vanwege het toch erg scheef staan. C rechterhand hebben we wat spanning, geef ik ook een 5. Probeer de cirkel die je moet rijden ronder te rijden. Je inzet bij B is een beetje recht en het tweede deel van de eerste boog is wat groter. En het tweede deel van de hele volte, dus de tweede boog, is ook te afgevlakt. Pak die meters. Paard blijft wel heel netjes lopen. Geef je een 7. Als je hem nog ronder zou rijden, zou het zeker een 8 kunnen zijn. B hoefslag volgen deed je netjes, dat mag een 8 zijn. Hier van hand veranderen. Je kiest daarvoor licht rijden. Heel keurig getoond, heel fijn beeld. Paard is heel fijn in de aanleuning. Ik geef daar een 8. Het aangalopperen vind ik heel netjes. En daar zit de cirkel gelijk bij. Ik zou graag het tweede deel van de cirkel wat meer sprong willen zien. En na de cirkel weer meer de hoek inrijden. Want als je klaar bent bij C met de cirkel, krijg je de hoek. Ik geef daar een 7 voor. Hoefslag volgen, daar zit dus ook die hoek bij. Een 7, maar wel opletten nogmaals voor die hoek. De overgang naar draf is heel correct. En daarna goed in het ritme in draf, een 8. Ook hier maak je de cirkel weer te klein in de eerste helft. Het paard is een klein beetje onrustig in de aanleuning bij E. Tweede boog is beter, maar vanwege het ongelijk verdelen van de cirkel geef ik een 7. Anders zou dat ook altijd een 8 kunnen zijn. Hoefslag volgen bij B een 8. Het paard is heel mooi stil in de aanleuning. Ik vind dat het paard zich voor een hengst ook heel keurig gedraagt. Hij roept niet, hij brult niet, je hebt hem goed bij de les. Van hand veranderen, een 8. Dit is heel mooi, dit beeld. Ach, dat is jammer. Nu ga je per ongeluk in de verkeerde galop weg. En los daarvan nam je een beetje een aanloopje. Probeer direct aan te galopperen bij 8. Wel goed hersteld. Ik geef een 6. En het terugrijden geef ik ook een 6, omdat het paard bij A dan even tegen de hand aankomt. Hier heb je weer heel fijn aan het lopen. Het paard heeft heel veel uitstraling. Hier hebben we weer wat last van spanning. Het is ook heel begrijpelijk, de trainer staat heel dicht bij de baan. Maar we moeten het als een officiële proef zou zijn meenemen, dus dat zou dan een 5 zijn. Stap hier vind ik ook keurig, is ontspannen, is voor een middenstap voldoende ruim. Ik ben eigenlijk ook wat snel geweest met mijn puntgeven bij C. Ik ben niet helemaal bekend met die Belgische proeven, dus ik dacht dat de overgangen een stap apart waren. Maar ik blijf wel dan toch bij die 5 voor de overgang. Maar als ik alleen de stap erbij zou moeten beoordelen, zou ik zeker voor de stap naar een 7 gaan. Haalt houden, ook weer keurig. De afwender was keurig, daar geef ik een 7 voor. Dan krijg jij van mij voor de gangen en de regelmaat een 7. Het is natuurlijk een paard met een ander bewegingsmechanisme dan een warmbloedpaard. Maar in dit bewegingsmechanisme is die zuiver, dus vandaar de 7. De impuls vind ik voldoende, een 7. De gehoorzaamheid, zeker met het idee dat het een hengst is, vind ik waanzinnig goed, geef ik een 8. Effect van de hulp en de houding van de Amazon. Een dikke 8. Hele fijne proef en een heel fijn paard. Dank u wel. Nou, ik ga nog... Mooie ervaring.